Een hele goede dag, dames en heren. Welkom terug bij weer een nieuwe video op mijn channel van Kingdom Come Deliverance. Het is aflevering 17 en jullie zullen wel denken, yo Dennis, wat de fuck doe je hier in deze random kamer? Nou, dit bleek dus de kamer te zijn van Sir Hans Capon. En hij was kapot, toch? Wist je wel? Hij is kapot gegaan. Hij is namelijk een soort van ontvoerd tijdens onze laatste jacht. De jachtmissie. Hij is een beetje gewond geraakt en moest vervolgens recoveren in bed. Hij moest dus herstellen van zijn verwondingen. Nou, was ik vandaag in het kasteel, net buiten de opname, zeg maar net voordat deze aflevering begon. Dacht ik, weet je wat, ik ga even naar het kasteel van Sir Radzik. En ik liep zo een beetje te kijken door de kamertje. Zie ik opeens Sir Hans Capon liggen. Dus ik loop naar hem toe, ik praat met hem. Ik zeg, hey man, zijn je wonden al hersteld? Waar hij dus vervolgens vertelt, godverdomme man, het is hier zo saai. Het enige wat ik moet doen is de Bijbel lezen en naar de priester luisteren. Alsjeblieft, Henry, ik heb je onderschat. Ga met me mee naar de Bats. En de Bats werden in deze tijd eigenlijk een beetje gezien als de masseuse met happy ending. Het zijn eigenlijk de hoeren van deze tijd, maar dan een beetje op een nette, luxe wijze. Oftewel, de Bats, letterlijk naast Hey, daar loopt hij toevallig, Sir Radzik, what up? De Bats, letterlijk naast de molen van de oom van Theresa. Ja, dat zijn eigenlijk gewoon ja, een plek met daadwerkelijk baden waar je jezelf kan wassen. Maar waar je dus ook gewoon de bathmates, oftewel de dames die daar werken, gewoon kan seksen. Dat was wel degelijk een service. Je betaalt er geld voor en je krijgt gewoon een mooie service, het complete pakket. En ik heb zomaar het idee dat Sir Hans Capon daar ons mee naartoe wil nemen. Dus we gaan daar nu op af. Deze aflevering 17 start dus weer seksueel getint. Kijk maar hier. Go in the evening to join Lord Capon at the Bats. Ik ben daar super benieuwd naar. Deze aflevering 17 zal op die wijze starten. En daarna vervolgen we andere interessante missies in deze game. Er valt namelijk heel veel te doen van sidequests tot activities die te maken hebben met bandits. Tot de daadwerkelijke hoofdverhaallijn. Er is dus echt genoeg te doen. En ik hoop dat jullie daar zin in hebben. Ik pak mijn fakkel erbij, want het is toch alweer schemer. Ik denk op zich wel dat ik op schema loop wat betreft het tijdstip. Lord Capon vroeg evening. Volgens mij is dit wel evening. Moet helemaal goed komen. We rijden naar de Bats toe. En het is eigenlijk bizar dicht bij Theresa. Dus daar ga ik. Ik heb letterlijk net voordat de opname begon, heb ik al zo'n chick geneukt. Ik ging het uittesten. Ik ging namelijk gewoon badderen. Ik dacht, weet je wat, ik maak eens gewoon gebruik van zo'n badderservice. En toen stond er, wil je anders ook het andere pakket? Er zijn hier best mooie dames aanwezig. Oké. Beetje nog afgedinkt. Dus stel, het kostte 30, heb ik het nog voor 20 gekregen. Ook omdat mijn charisma zo enorm hoog ligt. Ja, ik ben lekker bezig. In ieder geval, we gaan naar hier. Ik heb in ieder geval gewoon één van haar gedaan. Eén van die dames. Laten we daarop houden. Waar is Lord Capon? Hey, dag dame. Het is best wel donker op deze manier, maar dat is ook wel de bedoeling. Yo, dude. What do you need, sir? I need you to do me a favor, Henry. Of course, sir. Good. You'd never think it, but Zdena here is a demon at dice. She stripped me bare-ass naked and I couldn't even get a ribbon off her. Well, I'll rip everything off her then, eh? Good God! You'd do that to such a fragile flower? Who I paid for, by the way. Right then, you've got to beat Zdena at dice. I refuse to be the only one here with his arse on the show. All right, why the hell not? Oké, dit kan nog wel eens een challenge gaan worden. De markering. Play dice with Zdena at the badmate. Want Zdena is echt best wel lekker wijfie trouwens. Ik had haar al zien lopen. Maar waar is ze? Even eens kijken. Die is even kijken, waar is Zdena de badmate? De quest staat wel aan, dus waar de fuck speelt het zich af? Private area? Has Why? Something happened? Wat dan? Oei oei oei. Who is it?
Ja, ik mag hier dus officieel niet komen. Ah. Dag, de deur gaat dicht. Bemoei je maar met je eigen zaken. Ik was in de war. Sedina staat letterlijk hier. Dag, dame. Je was er al die tijd gewoon bij. Je hoorde ons dus gewoon praten? How have you all been getting on here? Well, Lord Capon's been chasing us around a bit and so forth. Nothing we're not used to. How about a game of dice, then? Are you sure? What would I do with two naked men here? Let's see how good you are. Godverdomme, en ik kan dit spel echt totaal niet, hè? Ik snap het spel gewoon niet. Oh gosh, help. Even kijken. Ja, het is dus de dice game. Het doel van dit spel, het is een tweespelerspelletje, is om de eerste te zijn die een bepaald aantal punten of nummer haalt. Het gaat eigenlijk alleen om de puntencombinaties. Dus de vieren zijn heel goed. Bijvoorbeeld een 1 is 100 punten waard. De 5 is 50 punten waard. 5 is dus niet goed. Maar de 4 en de 1 zijn best wel bizar goed. 3 vieren, 400 punten. 3 enen, 1000 punten. En vervolgens heb je 4 vieren, is dat 800 punten. Maar heb je 5 vieren... 1600 punten. Dus nou begin ik het een beetje te snappen. Mijn doel is 1400. Ik hoop dat ik iets goeds doe. Nee, ik snapte het niet. Hè, kut. Ik heb het nu weer verkeerd gedaan. Ik ga het sowieso verliezen. This will be the one. Wat als ze straks gewoon twee naakte heren heeft? That's all. Oké, zij zit op 400, ik op 200. Mijn doel is nu de vieren te fixen, maar ja, die zijn er niet. Dus dan doe ik het maar zo. Zo dan maar. Opnieuw. Oh! En nog eentje. Score en pass. That's how to roll. You won. Ik snap hem. Some real competition at last. You know I'll let you win, of course. Nou, ik ga eens op een andere manier spelen. Ik ga voor de drieën dit keer. Volgens mij zijn dat niet eens punten. Are you afraid of wearing the spots off you? Finished. Eens even kijken, waar zal ik voor gaan? De vieren. Ik ben benieuwd hoe de uitkomst gaat zijn als we winnen of als we juist verliezen. Why did you? Jesus, I can't bear to watch. That'll do me. Ik sta 600 punten tot de 1400. Oh,
fucking hell, man. Oké, de 5 in deze ronde. We zien het wel. Dat gaat sowieso niet genoeg zijn. Wat heb ik daar liggen? 900. Oké, ik heb 900 liggen. Dat is best een lastig spelletje. Maar nogmaals, wat de hel zal er gebeuren? Oei, ze zijn hard bezig nu. Wat zal er gebeuren als we verliezen of als je wil juist winnen? Zij zit dan straks met 2 naakte mannen. Oké, het dichtst bij 1400. Kijken, help. 1 is 100 punten waard. De 5 is 50 punten waard. Nou, nog maar een keer. Dus, oei, ik kom heel close nu. Ik kom heel close bij die 1400. Maar 3-1 staat voor heel veel. Staat voor 1000. Dan ga ik er overheen. Uh-oh. Dat was niet de bedoeling. Waar gaat 4-1 voor? 4-1 bestaat niet eens. Daar gaan we dan maar voor. Why did you... Jesus, I can't bear to watch. Huh. Your turn. Ooh. Oh, 1350 zit ik, jongens. Ik zit wel heel close nu. That'll do me. Even kijken, ik moet een 50 punten halen. En hij ligt daar. Die. Score en pass. Ik zit precies op 1400, you won. That's the way. You show her, Henry. Looks like I'm the one who'll be doing the showing. Uh-oh. I will be the one who'll be doing the showing. Uh-oh. Mm-mm. I could do with a good soak too. Then strip off and hop in here. All right, why not? Put your clothes in the trunk. Shift over. I don't want to tread on anything vital. All right, give me a moment and I'll roll it up again. That feels good. Now, don't take this personally, but I've never seen a man more in need of a wash. I've known cowpats less fragrant. You certainly know how to have a good time. Yeah, drink. It's not terribly high quality, but it should do the job. I don't mind if I do. Give me that. That's the spirit.
So this is how you recuperate from your injuries? Booze and wenches? Of course! Is there any other way? So, what news, Henry? Okay, dit is wel echt heel zonde, want de scène is eigenlijk fantastisch. Maar de karakters glitchen. Ze zitten in elkaar, het is net een soort spin. En dit is zo zonde, want de scène en alles is eigenlijk heel tof opgezet. En dan hebben we dit nu als soort bug. You know about that nasty business at Neuhof I'm investigating? What about it? I don't know what to make of it. I can't understand why men would act that way. You can't afford to cock it up, Henry. It's too important. Never mind about me. What about you? Have you recovered from our hunting adventure? I'm well enough, Henry. These baths are just the thing, and Zena here is very healing. Clara, bring some wine for the gents before they get cross. You know what, Henry? We really can't drink this local piss. Clara, my most favouritest bath maid. But admit it, my dear. The wine you have here is pitiful. Hey! What's wrong with the bathhouse wine? I'd rather drink the bath water. You should go and get something better. Though, where? Ah! I know! In the cellars under the rat house, there's some excellent wine that Sir Hanush bought for us. And you want me to go there and get it now? I'd be indebted to you. And a grateful nobleman is the best ally you can have. Sorry, but I really don't have time for this now. Can't you just make do with the bathhouse wine? Absolutely not. I will have my Sylvan Red from that cellar, even if it takes you a week to get it. We'll find some way of entertaining ourselves in the meantime. I'd like to ask you something about this wine. What is it? What are you doing? So I can just go there and take whatever I want? Yeah. No, not exactly. It would be best if no one saw you. Ah, I see. And this wine wouldn't be kept under lock and key by any chance? Yes, probably. But that won't stop a clever fella like you, will it? Which wine is it you want? The Sylvan Red. It's the very last keg on the right at the back. You'll recognise it easily. It's the only one that's tapped. All right. All right, then. I'll bring it. Good man. Volgens mij hoort hij helemaal niet in deze hoek te zitten. Volgens mij hoort hij in de andere hoek te zitten of zo. En ik... I don't know, man. Dat is een beetje vreemd. Nou, ik denk omdat ik die ring, of omdat ik die wijn nu moet gaan halen. Ik had het even heel anders ingeschat. Ik dacht, nou, dit gaat me toch vet worden. Omdat ik dat nu moet gaan halen, moet ik al mijn kleding weer gaan aantrekken en mijn paardje gaan pakken. Het is zo onverwacht, maar oké. Okay. Ik ga dat doen. Ik maak wel eventjes een save en dan zie ik jullie zo meteen weer terug wanneer we aankomen bij de plek van bestemming. God damn it, kijk maar zitten. In plaats van het prins op het witte paard... ben ik de witte prins op het grijze paard. What the fuck, jongen. Tot zometeen. Zo. Good day, Henry. Ja, good day, Henry. Let maar goed op, want ik ga jullie dus volgens de quest van fucking Hans Capone... ga ik jullie bestelen. Het is nou niet echt iets wat ik graag doe. Maar hier ergens. Even goed kijken waar, hoor. Hier moet het zijn.
Zie je, in deze cellar ergens is er wijn. Wijn die gestolen moet worden voor die lord. En alles en iedereen wordt in de gaten gehouden. Dus ik zet paardje hier neer, een soort van vluchtroute. Die zet ik zo neer. Ik loop met een fakkel en kijk. Een good day Henry wordt er gezegd, maar ik loop dus gewoon in mijn pyjama. Ik kom letterlijk net uit de beds en moest de wijn voor hem fixen. Ik heb 1 keer handmatig opgeslagen. En dat is de reden dat we ook een beetje aan het wankelen zijn. Want Save Your Snap zit heel veel alcohol in. Private area. Maar ja, prima als het zo gaat. Oké, ik hoop zo dat dit lukt. Dit is niet goed. Dit loopt dood. Oh my god. Niemand mag doorhebben dat ik er ben überhaupt. En maar natuurlijk zitten die deuren dicht. Dus ik moet helemaal op een andere manier eromheen. Got bellyache, have you? That's nasty. Be a bit more careful. Ah, damn. Jesus, look where you're going. Is someone there? Heb ik het nou uiteindelijk gevonden omdat deze gast totaal niet oplet? Hey. Hey, you. What are you doing here? Lord Capon sent me to get some wine for him. Lord Capon, eh? A likely story. Don't you recognize me? No. So let's start again. What are you doing here? Do you want me to arrest you? You clearly don't know Lord Capon. Do you think he's going to leave in the middle of his merriment to go and get his own wine? Ha! No, that doesn't sound like the young lord. I suppose he sent you for the Sylvan Red. The very one. Well, you'll leave some for Sir Hanush at least, won't you? I'll try. Oh my god, het is uiteindelijk nog gelukt ook. Oké, waar is de wijn waar het om ging? Pitcher, dat is de pitcher voor wine. En dan, wat was de wijn zelf? Even kijken. Use. Is dat hem? En ik heb vanuit de Red House Cellar wat nieuwe wijn gefixt. Daar ben ik heel blij mee. Al deze deuren zaten dus op Very Hard. Dus ik heb zoveel mazzel met deze random gast. Die alle deuren voor me opendeed. Niet door dat ik achter me aanliep op de een of andere manier. Of het in ieder geval... Hij vond het in ieder geval niet verdacht. En nou ja, uiteindelijk heb ik hem wijsgemaakt dat ik ook maar gewoon puur werk voor... voor Lord Capon, dat hij zelf niet zijn eigen wijn gaat fixen. Dus dat hij daar een loopjongen voor heeft. En ja, laten wij dan net die loopjongen zijn. En uiteindelijk is het me dus wel gelukt. Vraag me niet hoe. Laten we snel terug gaan naar de bots om te kijken hoe die missie gaat verlopen. Maar wat een rare wending neemt het toch weer. Horsemanship is omhoog. Super nice. Ik heb echt mazzel gehad dat ik mezelf naar binnen heb kunnen lullen, want al die deuren waren echt op Very Hard, man. Dat had me nooit kunnen lukken. Alright, daar ben ik dan. Zo te zien zit hij nu eindelijk wel op zijn goede locatie en worden zijn haartjes gedaan. So, about that wine you sent me for.
Well, have you got it? Of course. You really broke into the cellar at the rat house? I certainly did. I hope that wine's really worth the trouble I had. I don't believe it. You really broke into the cellar. You're insane. But, sir, you asked me to do it. Jesus, Henry, you'd be talked into just about anything. Well, let's see if this wine is as good as you say. What are you waiting for? The parish priest's blessing? Come on, then. Get it down you. Ah, now that's what I call a real wine. Silvern red. It's not like that donkey's piss they serve in this otherwise delightful establishment. You can tell from the first sip, can't you, Henry? Yeah, as you say, sir. Silvern red. The taste is unmistakable. Officer Hans, I'm not like the other girls. I know, Clara. You are different. You deserve more. Mm. You deserve flowers. What? What kind of flowers do you like? Well, I like all kinds. I like dandelions, sage, knotweed, and poppies. I really like poppies. Oh, Henry, did you hear that? What? The lady requests dandelions, sage, cabbages. Right. No, knotweed and poppies. What? You want me to go flower picking now? I know, I'm putting you to work again. But if you do it, I'll give you Scrivency Flopping Groschen. So, that much? All right, I'll go. Godverdomme, moet ik nou... Oh, man. Sage something else, roses? Yeah, what would a bouquet be without roses? There's some in the upper castle garden. Godverdomme, waarom moet ik nou weer dronken op uitgestuurd? Wat is dit nou? Shit. Laat ik even kijken waar de exacte markering is. Helemaal daar? Oh my god. Midden in de nacht ook. Wat is dit voor questline? Ik dacht, we gaan nu eindelijk een keer die kleertjes gaan uit naar die wijn en hoppa. Maar nou moet ik bloemen fixen. Dronken. Op naar het kasteel dan maar. Om te kijken of we in ieder geval nog een hele toffe ending kunnen krijgen. Nice, horsemanship is omhoog. We moeten dus nu dronken aan de slag. Als je nou denkt, waarom flasht je beeld nou nog niet zo? Dat indicatortje links onderin, het drinking indicatortje, waar ik dus net ook een level van omhoog ging, plus mijn horsemanship ging omhoog. Dat drinking indicatortje zal naarmate de tijd vordert
voller raken, waardoor ik dus meer dronken word. En zo is het natuurlijk in het echt ook. Als jij het echt drinkt, je voelt hem niet meteen. Je blijft drinken, je drinkt, je drinkt. En uiteindelijk kikt hij in en ben je zwaar aangeschoten of zelfs dronken. En dat is ook dit effect. Ik zal, hoe langer dit duurt, steeds meer dronken of aangeschoten worden. En dat is lastig bloemen plukken, kan ik je vertellen. Het is wel kut dat ik continu denk, ah, nou gaat die quest eens losbarsten, weet je. Wijntje in dat keeltje, kleding gaat uit. Nee hoor, ik word weer aan het werk gezet. Dus ik heb wel echt een kuttaak, man. Ik ben echt de loopjongen van Sir Hans Capon. En daar word je echt helemaal gek van. Eens even kijken. Dit is dan het kasteel. Al die guards zullen wel denken, wat de fuck doet Henry hier? Met zijn zwaard aan zijn zijde. Fakkeltje in het handje. In godsnaam. In zijn pyjama op zijn blote voeten. What the hell? Oh jee, en daar ga ik al. Kijk, ik word steeds meer dronken. Okay, my god. What the fuck hebben we hier? Dandelion. En dan hebben we een brandnetel. Daar hebben we helemaal niks aan. Wat willen ze nog meer hebben? Dat. Roses. En poppy. Maar dit had ik gewoon op zak, weet je. Dat weet je hoeveel ik herbalism level buiten de opname. Dat is echt niet normaal. Hebben we nu al genoeg? Ja, guest flowers. We hebben het gefixt. Is dit genoeg? Waarom krijg ik een zwart scherm? Komt hij aan, hoor. What the hell are you doing here? I'd like some privacy if you don't mind. I've come for my wench. Well, as you can see, I'm not your wench or anyone else's, so fuck off. What are you doing with my Clara, you cunt? Archie, stop that. He's just bathing here. Bathing here, is he? With all the wenches but you, are whores. Archie! What are you whoring now, too? That's enough, Archibald! Archibald? You shut your mouth, I'm not done with you! No, I swear, the gentleman hasn't touched me. Actually, that's quite true. Well, mostly. No, nothing happened, nothing. We can talk about this later. First, I'm dealing with this bastard! I'd like to see you try, arson balls. Arson balls! For the love of God, stop it, both of you! Fucking hell. Hey! What do you think you're doing? Komt hij aan met zijn boeketje. Wat loopt deze simpele sidequest? Wie dus deze part bestart, startte in godsnaam uit de hand. Rot op, man. Archibald. Hier, knietje, man. Ik ben gewoon dronken, hè, besef. Hier, knietjes. Kick his ass! Kick his balls! Ik ben gewoon dronken aan het vechten. You die for that! Stop it, Archie! Yeah. Smash his fucking... Hoppa! Ik kick zijn ass. Stalen vuisten, jongens. What the hell got into you? Trying to drown a nobleman? Oh shit. Fuck. I didn't know. Get out of my sight. Go on before I remember I can have you hung. I apologize, your lordship. I'm sorry. I'm sorry. Archie, wait. Oh. Phew. I nearly got drowned by arson balls. Sta ik dan als een dronken lappie met een boeket voor Clara. That's the least relaxing bath I've ever had. Fuck, I feel like I've swallowed the Baltic. Oh, drinking will be the death of you. Damn right. Is there any wine left? Are you out of your fucking mind? You want to carry on? Of course. Well, don't tell me you don't fancy a drink after all that.
Oh, yay. Private area. Wat de hel ben ik kan doen? Waar ben ik wakker geworden? Oh, hier. Phew. Blijkbaar buiten. De volgende ochtend. Oh man, ik mag wel even... Holy fuck. Hoe laat is het? 5:30, niemand is wakker. Well, fuck my life, man. Wat de hel was deze questline? Besef, de quest is nog niet klaar, hè. Ik wil hem afronden deze part, maar hij is gewoon nog niet klaar. See if Sir Hans is alright. Besef, guys. De volgende morgen, hij is terug naar het kasteel, hè. Besef hoe erg hij op zijn donder krijgt op het moment dat iemand hier achterkomt. Ik ben zojuist wakker geworden, bijna geblackout, hele nacht in de tuin gelegen daar. Oh my god. Even serieus. Eerst vond ik hem echt een flikker. Nou vind ik het de leukste karakter uit deze game tot nu toe, want die Henry en hij worden echt gewoon vrienden. Er komt een moment dat we gewoon een trio knallen met zo'n meet en gewoon wijn drinken. Het is echt een grappige karakter, man. En dat terwijl het een nobleman is. We zijn eigenlijk zijn hulpje. Wat, hij loopt hier? God be with you, Henry. Dude. In je pyjama. What will you do with him, Sir Hans? What, with arson balls? I don't know. What do you think I should do with him? He was drunk and insane with jealousy. I'm sure he'll be sorry when he sobers up. But he tried to drown a nobleman. I can't just let him off. He didn't know who you were. Anyway, if you let him off, you'll show that you're the better man. I suppose you're right. Fuck him. But we had some pretty good sport, eh? Krijg ik nu al mijn grushen? Jesus, look where you're going. Max to gutlines. Al mijn grushen krijg ik. Wat een aparte questline was dit, hé. Avontuurtje wel, zit ik dan in mijn pyjama. Weet je wat ik eventjes ga doen? Ik ga maar gewoon slapen. Een beetje zoals je wel in het echt doet. Na een hele zware nacht vol drinken en je wordt ergens wakker. Je denkt echt, oh fuck my life, wat heb ik zojuist gedaan? Wat doe je dan? Precies, je kruipt nice en cozy in je bed om bij te komen van wat de fuck je voor avontuur hebt meegemaakt die nacht. En ik heb dit meegemaakt met de nobleman. Ik heb dit meegemaakt met Sir Hans Capon. Dus laat ik maar gewoon wat slaap pakken, wat rust pakken. En een beetje bijtanken en weer wat nuchterder worden. Want ik ben nog steeds onder de invloed van drank en dat is echt gewoon niet de bedoeling. Hun denken ook allemaal wat de hel is hier gebeurd. Ik bedoel, die Miller is nog niet eens wakker. En ik hoop dat Theresa hier niets van merkt. Want dat is eigenlijk wel mijn main chickie. Dus ik ga gewoon snel mijn nest in, man. Is dat een rage of zo? Is dat nu een nieuwe hype? Dat je gewoon elkaars bedden steelt? Ik bedoel, dat was altijd mijn bed. Maar nou slaap jij daar. Nou, wij gaan gewoon slapen en doen alsof er niks is gebeurd. Tot de volgende aflevering. En een hele fijne nachtrust, Henry. Later, jongens. Peace.